Welkom bij deze demonstratie van een object, textured in 3dCoat, gebouwd in Lightwave. Mijn naam is Filip van Wijngaarden, Studio Flip. Nou ja, ik heb hier een object staan, een gnom. Dat hoort bij een tank die gebouwd is en die moet verder getextured worden. En dat ga ik in 3dCoat doen. 3dCoat 3.3. Het referentiemateriaal over hoe zo'n tank in elkaar zit. Erg belangrijk, daar kan je nooit te veel van verzamelen. Dat je een beeld hebt hoe zo'n ding in elkaar zit. Goed, nou, zoals gezegd, dit is het object in Lightwave, subdivisioned, subpatched object. Zo goed als het kan nagebouwd en de fijne details die gaan we dus in 3dCoat met normal mapping en kleur inbrengen. En in Lightwave moet er dan nog wat gesleuteld worden aan textures zelf. Lightwave dicht, referentiemateriaal, 3dCoat starten. File, import, een model voor per pixel painting. En die staat hier in de lijst. Kanon, een Lightwave object. No subdivision, automapping, dat mag 3dCoat zelf uitzoeken. Smoothing, niet noodzakelijk. En een niet al te grote texture map. UV map name, kanon, UV, oké. En 3dCoat bouwt voor mij een UV texture map, een Lightwave object. Nou, die staat er, lekker vlot. En het eerste wat ik wil gaan doen is die groene kleuren erop aanbrengen. Daarvoor maak ik een nieuwe laag. Dat is erg fijn hier in dit programma om in lagen te werken. En de eerste laag wordt een groene kleur. Dus die zal ik even aan moeten geven. Niet nagemeten. Even kijken, hoe hard moest het zijn? 72. Oké. Een beetje Photoshop-achtig gereedschap, emmertje. En ik heb hier nog een normal map aanstaan, maar dat gaat natuurlijk niet werken. Dus ik moet de color aanzetten. En transparency op 100%. Specularity staat uit, daar werk ik niet mee. Dus diepte, kleur, specularity. En hier zie je Material Previewer. Als je het gaat vullen wat het oplevert. Kijk, en wat had ik geselecteerd? Nou, je ziet hier de elementen die ik in Lightwave los gebouwd heb. Die worden niet meegenomen, dus moet ik apart aanklikken. Het kan een heel gedoe zijn als het allemaal kleine objecten zijn. En die. En deze. Oké. Het is een OpenGL versie van 3dCoat. De DirectX versie is waarschijnlijk nog wat sneller. Maar dan heb ik problemen met andere applicaties ernaast installeren. Nou goed, dus deze laag die zetten we erop. Een volgende laag die ik wil neerzetten is de kale plekken waar ik de basislaag, de primer te zien krijg. Een beetje roestachtige kleur.
Dus nou, laten we die dan roest noemen. Roest 1. En daar wil ik een beetje een oranje, menu-achtige kleur voor hebben. Penseel. Even kijken. Zoiets. Beetje groter maken. En overzichtig wat stroken aanbrengen. Maar wat groter nog. Het loopt niet zo lekker. Kijk hoe dit gaat. Kijk. Ik werk op een Wacom tablet. Dat is echt prettig. Tekenen. De muis zal het ook wel gaan. Een beetje herhalen. En zo, misschien wat preciezer nog. Hier. En de punten waar mensen op staan als ze op zo'n tank klimmen. Hier, deze Shift-Alt en muisknop links. Dan beweeg je mij heen en weer. Nee, Shift-Alt, ik zei Shift-Alt, Control-Alt. Control-Alt, linker muisknop en dan beweeg je het hele beeld heen en weer. Hier wil ik nog wat. En ja, een roestig plekje hieronder. Nou ja, goed, je kunt het zo mooi maken als je wil. En dan een iets lichtere kleur eroverheen. Zoiets. Kleiner. Roots. Roest. En licht laag overheen. Het is prettig om met veel lagen te werken, want je kan makkelijker corrigeren daarin. Nog wat lichtplekken. Nou, niet te veel. Dan zijn we er wel. En ik wil ook nog een laag vuil aanbrengen.
kleur. Daarvoor heb ik een soort texture map. Afbeelding gemaakt in Photoshop en die pas ik nou toe. Op het object om vuil erop te tekenen. Multiply. Oh, dan moet natuurlijk wit zijn als ik een multiply. En het lekkerste is nou om alleen te zien als je echt schildert, tekent, eigenlijk die texture nu op het object smeert. Oké, even wat versneld de tijd vooruit. Het vuil zit erop, wat gedetailleerd. Donkere stukjes hier aan de onderkant aanbrengen. Het water, het vuil mij naartoe neemt, die strepen. Vuil 2. Zwarte kleur. Donkergroen zwart. Zoiets. Deze brush. En die wil ik multiplied. De texture zet ik uit, die er nu op zit. Anders zou ik die als een soort map meenemen. Kruisje. Die is uit. Inzoomen. Linker muisknop. Alt. Shift, om het een beetje uit te smeren, smooth. En tot slot, ook wat weghalen met het gummetje. Zo. Nou. Onder.